Dit weekend nam het Frieske vuurwerkteam in grauw vuurwerk in beslag dat bij Poolse webshops besteld is. Een pakket sfeer vuurwerk werd verkeerd bezwargen en is oerdroegen onder de politie. Dat waar bij een oudere vrouw afleveren, de adressering, die wie wel juist, alleen de namen die kwam net in. Maar die krijgt een keurig pakketje met sfeer vuurwerk thuisstuur. En die maakt het hier en is krokodil. Ja, die wist uiteindelijk niet eens goed wat het wie, totdat wij erbij kwamen. Dan konden we vaststellen dat het vuurwerk weer en dat het gevaarlijk vuurwerk betrof. En een vrouw had de politie melden dat haar zoon handelde in illegaal Pools nitraatvuurwerk. En in dit geval wilde de moeder heel graag dat het vuurwerk van straat kwam. En dat er een opvoedkundig gesprek met haar kind zou plaatsvinden. Er rint op het stuit een landelijke campagne. De politie spoort jongeren op die het via internet illegaal vuurwerk bestellen. Ze krijgen een mail met een waskorging. Daarnaast komen ze met haar initialen op een speciale website. Want het goed is levensgevaarlijk, zegt de politie. Ook van de postbezorgers. Het had gewoon te maken met de speciale toevoeging, de stoffen die ze erin doen, maken dat er de effecten volle zwidder binnen. En dat er flitsen bij komen, maar dat er ook orenkleureffecten bij binnen. Er zitten gewoon giftige stoffen in dus eigenlijk. Dat komt er gewoon op deel. Maar het is ook zo makkelijk te bestellen. Ze bieden het aan onder allerlei verschillende talen. En via de taalklikbutton dan kun je gewoon op het Nederlandse taal ook weer uit. En je vindt een assortiment van deze leverancier waarom hier in de buurt? Ja, we hebben voorgaande jaren dezelfde soorten vuurwerk aantroffen. Dat kun je wel zien aan de dummies die hier voorbij staan. Dit soort vuurwerk wordt net alleen via de webshop verhandeld, maar dat komt ook eventueel in grotere partijen via de illegale handel binnen. De politie wil regels die het voor heel Europa hetzelfde binnen. Toch is internethandel net voor te komen. Op dit moment kunnen wij dat net uitroeien. Het is gewoon wel een kwestie van dat er Europese regelgeving in de maak is om bepaalde zaken wat te vereenvoudigen. Alleen de internethandel, ja, dat bloot gewoon bestaan. Want dat is het wereldwijd web, zo nemen we dat ik zo mooi en dat is voor iedereen toegankelijk.